Stevig. Nee, dat was maar Dat was een goed idee. Ja? Dan hebben we het ook nodig. Dat is wel heel snel, ja, dat klopt. It's moving. Nice. That once was a bearing. Yep. So today we are going to restore the steering knuckles, as these will save us about 360 euros if we restore them. So we do, however, need to drill out some bolts, but yeah, let's get to work. Verschillende maten. Alles aan die kant is anders. Deze. Nou hebben we nog weer verschillende maten. Dit is echt wel aan het punt. Ja, normaal. Die is niet heel licht, nee. Ja, deze kant warm gemaakt. Oh ja. Dat is af en toe fijn. Nou, alles goed. So yeah, let's restore two of these steering knuckles. Kwaliteit. Dat is goede kwaliteit. Kut. Dus Die zit er ook weer in vast. Daar hebben we dus ook niks aan.
Een party. Gelukkig.